Het is een Dailien dat een tiergevoelde brand de turn- en acrobatiekcel op industrieterrein Better wordt in Dokkum in de Jiskelij. De 2 oprichters van Gym Academy Dokkum maar het al jaar nog heel tijd wat bezinken litten. Ja, dit is gewoon net te bevatten. Waar je stien, waar je hand niet hier van alles wat we dieren hebben. Het gaat gewoon voort. En de emoties gaan op een del. Dan is het misselijk, dan is het weer enthousiast, eten wil net. Ja, de bolen erom wil ik nog net. Ik denk dat de klap pas later komt. Het is dubbeld zoer, want de seizoenstart is on het commentaar. De turnsters zoenen na je weekend mij op kamp, maar alle materialen binnen er nou net meer. Ik winnen ze druk aan de gang, maar de laatste puntjes op de i voor het nieuwe seizoen. We zo'n jood. Sinds maar klussen. Alles weer netjes bijtje, raam, dwaan, onkruid, gasmeren, alles zo netjes worden. En dan zo'n moment die los. En we hebben dit hier opgebouwd. En ja, alle tijd, energie van u, maar ik van leden. Het is hier niet klap, is het voort in orde. Vanuit het hele land krijgt de turn- en acrobatiekvereniging stiepen en materialen ombeen. Krijgt een dij na de allesverwoestende brand, Jogge Wilma en Susanne, alweer vooruit. Want opjaan is voor haar geen optie. We hadden nou een opbod gekregen van een hal hier in de buurt. Dus daar zijn we nog met de makelaar mee bezig. Die is met de eigenaar van de hal in onderhandeling om te zien of we dat tijdelijk in kunnen. Het is waar dit pand van is. Die gaat het weer opbouwen. Maar ja, dat kost tijd. En daarnaast is de gemeente mij zo'n zien dat we tijdelijk in de gymzaal kunnen hier in Dokkum. In de gemeentelijke gamesalen is wel wat ruimte, maar geen ruimte voor oerenles efter een noir. Wat op haar eigen plak wel koeën. Dags binnen de trainsters bliet mij de stiepen van alle kanten. Om nieuwe materialen krijgen te kunnen is er ook begonnen met een crowdfunding. De verzekering dekt wel iets, maar zodra het een toestel 2 jaar oud is, bij wie spreken, dan krijg je het zint meer. Nou ja, en na je toestel voor een beginnende vereniging is gewoon haast net te dwang. Een vlier die je leidt, die is €40.000. Nou, dan heb je toch... Dat is de basis. Als de basis, dat is dan gewoon, maar alles is sporten.